Dag allemaal, fijn dat jullie kijken naar een nieuwe video. We gaan de video beginnen met het koken, met het receptje. Dus als dat iets is wat je niet graag wilt zien, dan kun je eigenlijk ook doorgaan naar het volgende. Dus ik zal deze video zo hoofdstukjes toevoegen, zodat je wel gewoon ziet wanneer het kookgedeelte stopt en wanneer dat het poetsen begint. Het receptje dat ik aan het maken ben is eigenlijk een pasta met pesto en dan een paar vers gesneden groenten. Maar er zitten ook nog wat andere groenten bij. Er zit ook gehakt bij. Je zult het zelfs wel zien. Het was heel lekker. En ik ga het recept ook linken in de beschrijving van de video. Drunk, I've never seen you clearer than now. We're flying high, floating somewhere up in the clouds. We're going out of ourselves, can you feel it? Almost like I don't know if it's real. Cause when we're doing our thing, we're like wheels that won't stop turning. So take me. De courgette zit er trouwens volledig in. Die is volledig in blokjes gesneden en gebruikt voor het recept. Maar ja, ik dacht dat het anders misschien niet interessant was voor letterlijk alles te zien wat in stukken gesneden wordt. Oh, flick that switch, kill the lights. Oh, wasted. City lights are shining so bright. All these empty faces, we don't care about them tonight. We're going out of ourselves, can you feel it? Almost like I don't know if it's real. Cause when we're doing our thing, we're the wheels that won't stop turning. I know we're acting stupid, we're being dumb, maybe just a little bit foolish, but I feel so young. Just go a little crazy and lose it. I don't care if Oké, dus hier staat nu alles klaar. Dus ik heb 125 gram pasta. Idealiter was het orzo, maar ik heb alleen deze strikjes. De knoflook, het shallotje en de ajuin, de courgette. Dit is een cup maïs en een cup bevroren erwtjes. Ik gebruik dit om dat af te meten. Dat is eigenlijk 1 cup. Ik heb dat in de Carrefour gekocht. Dus dat is heel handig als je ook Amerikaanse recepten wilt volgen. En dan deze pesto. En er moet ook parmezaanse kaas bij, maar dat is op het einde. Dus dat zit hier nu nog niet bij. I know we're acting stupid, we're being dumb, maybe just a little bit foolish, but I feel so young. Just go a little crazy and lose it. Het gehakt leggen we dan even weg op een bord met keukenpapier, zodat het vet daar ook een beetje kan intrekken. I don't care if we're dumb, it's the only way we know how to do it. I feel so young, I know we're acting stupid.
het roeren is er natuurlijk een paar keer iets uit de pan gevallen. Dat is altijd zo'n gesmodder van die eenpansgerechten. Maar waarschijnlijk, als ik het nog eens maak, dat ik het in een kastrol ga doen. Zo'n grote kastrol. Dan valt dat ook weer beter mee. No one can show. 'Cause when I dance, yeah, nobody on the floor. You move me to my core. 'Cause when I feel like nobody, like nobody. You got me feeling good, like I'm drowning in your love. You got me feeling good, knock on wood. Had me wondering, putting up a charade, I was stumbling. I need your love, gonna cave in, just so you know. Ondertussen heb ik de kleren uitgezocht die op een fijn wasprogramma gewassen moeten worden en zitten ze in de wasmachine. En zelfs gaan we die ook ineens uithangen, want zoals jullie weten droog ik die nooit in de droogkast. 'Cause when I dance, yeah, nobody on the floor. You move me to my core. 'Cause when I feel like nobody, like nobody. You got me feeling good, like I'm drowning in your love. You got me feeling good, knock on wood. En dit schoonmaakmandje heb ik laatst bij de IKEA gekocht. Is echt heel fijn voor te hebben. Van boven kun je de producten zetten, van onder leg ik de doekjes. Ideaal voor als je de trap omhoog moet, zoals nu bij de badkamer, dat je eigenlijk gewoon alles in één keer kunt meenemen. You got me feeling hurt, like I'm trembling from your touch. You got me feeling hurt, knock on wood. You got me feeling good. You got me feeling good, knock on wood. Got me drowning, feel like running away, but I'm staying. I need your love and not a haven, no one-man show. You got me feeling good, like I'm drowning in your love. You got me feeling good, knock on wood. Ik heb een vraag voor jullie, namelijk wat maak jij vandaag schoon? Dus wat is het dat jij vandaag gaat schoonmaken? Laat het weten in de reacties en zo kunnen we bij elkaar lezen wat iedereen gaat kuisen en elkaar motiveren om dat ook gedaan te krijgen. Let me feel your love again. 'Cause I've been running round in circles, screaming out your name. Take me to a different place. Just the two of us and we can stay up all night. Kissing under streetlights, doing what we want to, doing what we need to do. Staying up all night, everything is alright. Oh, I wanna be with you. Oh, I wanna be with you. Let me be that someone who can hold your hand. I don't even know if you can understand how you make me feel. I got you in my head. Oh, I wanna be with you. Oh, I wanna be with you. Let me be that someone who can hold your hand. I don't even know if you can understand how you make me feel. I got you in my head. Oh. De badkamer was eigenlijk al veel te lang niet gepoetst, dus eerst heb ik alles afgeveegd met gewoon een stofdoek. En dan ben ik het pas echt gaan kuisen met product. Want anders lag alles toch nog onder het stof en stof heen en weer vegen, dat lost niks op, hè. Dat ziet er echt stoffig uit.
Lights down low, still wondering what you're saying. Stay, stay, stay. Please don't go, I'd rather have you staying. What is this game you're playing? Even if it hurts with time, we were never meant to fight. Something at the finish line. En op deze dag ging ik jetten wassen in de douche. Dus wat er dan altijd bij hoort is de dekens wisselen in de zetel. En ook de dekentjes van haar bench uitwassen. En de bench maak ik dan ook altijd proper. Stay, stay, stay. Even if we're short on time, at least we'll never wonder why this love is so hard to find. Stay, stay, stay. Voilà, de was die we gisteren hebben opgehangen is nu vandaag droog en klaar om op te vouwen en terug de dressing in te leggen. Lights down low, still wondering what you're saying. Stay, stay, stay. Please don't go, I'd rather have you staying. What is this game you're playing? Even if it hurts with time, we were never meant to fight. Something at the finish line. Stay, stay, stay. Even if we're short on time, at least. Je bent super hard bedankt om te kijken. Vergeet niet om te reageren wat dat het is dat jij vandaag gaat schoonmaken. En dan zie ik jullie terug bij de volgende video. Dag!